Wat was toe? Ik ga het theezakje. Ik had de orencamera. Kerst toe het is vallen litten. Oké. Ja. Druk eens op mijn knapje. Kerst er zien kniepen. In het theezakje knippen? Ja. Dat is zo helpful. Ja. Oké. Ik weet wat het is. Ja, ik weet wat het is. Het is een theezakje! Nee, ik weet al wat het is. Oké, hoe saai. Oké, Nou, gewoon. interessant. Camera. Zit er een zo'n audio dingetje, zo'n audiokabeltje? Ja. Kun je hier eens kloeken? En er weer iemand? En er weer iemand? Ja, sorry hè. Huh? Ja, ik weet wel wat het is. Want als het ons ergens om binnen. Hoe wist je dat puur van het geluid? Dat jij het gewoon. Je wist echt vrouw bij kennis. Dus ik had al raden. Is het spel nog Ik zei gespeeld? helemaal niks. Nou, maar ik denk dat zo een camera haast. Ik denk zo'n jong Fries komt al vast. Maar hoe wist je dit van geluid? Dat jij je gewoon. En toen ze het vallen is, toen wist ik al, dit is geen theezakje. En wat leidt de oor in het kantoor, want ja. Ja, wat leidt er in het kantoor als een Ja. cadeau?